Ja, ik ben hier met Nakaili, de Ierse formatie. Met Maeve, Katie, Maaike en ik. Wat is het verhaal daarvan? Het verhaal ervan is dat ik Maeve heb ontmoet in Schotland een aantal jaar terug. En bij een sessie daar. En we hebben een beetje contact gehouden. En toen ben ik haar een keer op komen zoeken. En daarna heb ik haar uitgenodigd om naar Nederland te komen. En zijn we eigenlijk een band gestart. En sindsdien spelen we. On Saturday